government, you're going wrong, zegt parlementariër Edward Belfort van de ABOP. Ik loop tussen de mensen en het geluid of de opmerkingen voor de verkiezingen en nu 3 maanden na de verkiezingen, die klinken heel anders. Het volk is teleurgesteld. Regering, luister naar het volk. Geef geen prioriteit aan bonussen, maar geef prioriteit om de koers te zakken, om de prijzen in de winkels te droppen. Dat is wat parlementariër Edward Belfort meegeeft in gesprek met TBN Prime Alert. Conform artikel 90 lid 2 is de regering verantwoordelijk, althans de president verantwoordelijk verschuldigd aan het parlement. Eerder zou dat tijdens de begrotingsbehandeling nu gaande in het parlement bekendgemaakt moeten worden. Want wij moeten vragen stellen daarover waar dat geldt en waarom bonus. Niet dat wij, althans ik, de mensen het niet gun, maar gezien de realiteit, ik ben iemand van de realiteit, ik leef met de gemeenschap mee. En we hebben gezien, 1 government take is met 1 SRD verhoogd. Enkele dagen daarna is de koers zogenaamd geunificeerd. Eigenlijk zijn we gedevalueerd. 2 maal. Die 7 zoveel dat kunstmatig gehouden werd, is nu 14 zoveel. Maar nergens vind je die koers van 14 zoveel. De centrale bankkoers vind je nergens. Ik heb gisteren iemand gebeld en die zegt mij, de euro, als je euro hebt en je wil het verkopen voor een opkoper, krijg je 18,40 ervoor. En als je dollar hebt en je wilt hem verkopen voor iemand, krijg je 18 SRD 20 ervoor. Maar als je euro wil opkopen, dan krijg je hem voor 21 SRD. Als je dollar wil opkopen, 19 tot 20 SRD. Alle prijzen in de winkel zijn conform de straatkoers, niet conform de centrale bankkoers. Met andere woorden, de gemeenschap voelt het meer dan ooit tevoren. En dit alles is niet door deze regering geschapen, maar vindt zijn oorsprong in het beleid Bouterse Adien. Nu komt de regering aan de macht, 16 juli. En het volk heeft eigenlijk tegen de NDP gestemd om beterschap. Nu zit het volk, ik leef met het volk kan eigenlijk niet meer. Dus die bonus van november en december gaat misschien goed zijn voor het volk, maar kijk long term. Wat gaat januari gebeuren, wat gaat de rest van 2021 gebeuren? Voordat de mensen het geld krijgen, zijn de prijzen weer aangepast. En de mensen houden achter de feiten aan. Dus wat de regering zou moeten doen, is de dollar onder controle houden. De prijzen onder controle houden. En dan kun je zeggen, oké, want dat hoor ik voor het eerst hoor, bonus. Bonus heb ik gehoord toen de multinationals Siralco en Bilinton hier waren. Heb ik dat gehoord. Maar niet bij de overheid. Maar hoe ga je controleren dat bijvoorbeeld iemand die in vaste loondienst is bij de overheid en ergens een job klaart, niet 2 keer een bonus krijgt? Of een derde baan heeft ook een derde bonus krijgt. Begrijpt u? Hoe ga je dat controleren? We leven niet kort dag, we leven aan de vooravond van die bekendmaking van die bonus. Maar 1, waar komt dat geld vandaan? Want de regering heeft altijd gezegd, er is geen geld. Kille worden salarissen betaald. Nu hebben we een tekort bij nierdialyse geconstateerd. We hebben een tekort bij de ziekenhuizen, medisch verbruiksartikelen en medicijnen. BGVS die heeft een schuld van 5 miljoen US dollar in het buitenland. Enzovoorts. Vraag ik mij af of de regering weet heeft van deze zaken. Of de regering serieus is om deze zaken aan te pakken. Want die nierdialysepatiënten kunnen niet zonder gedialyseerd te worden. De ziekenhuizen zonder medicamenten, zonder medisch verbruikartikelen, gaan ze het moeten sluiten. En zo kunnen we doorgaan. De rente van de leningen zijn daar. Dus ik vraag me af waarmee de regering bezig is. 1, 2. Of de regering genoeg geld zal hebben om al die mensen tegemoet te komen en wat daarna gaat volgen. Dat is voor mij belangrijk. En voor mij heel belangrijk om te weten of is de regering
gewoon populistisch bezig om te zeggen, ach, ik hoorde maar zoet even. Maar na 2 maanden is dat geld opgesoupeerd. En als je 1 keer hebt gegeven, gaat het volk de behoefte bijstellen naar dat geld. Dus dat geld gaat niet genoeg zijn of men gaat dat geld constant nodig hebben. Dus de regering, let op. Veel beloven kan funest zijn. We hebben niet zo lang terug een president gehad die diepzeehaven had beloofd, 8 baas, highway, flyovers, 18.000 woningen, trambaan van ergens naar nergens. Niets is gerealiseerd. We hebben ook in het noorden van Amerika een president gehad, of hij is er nog. Die heeft gezegd, I'm gonna build a wall between Mexico and the United States. And Mexico gonna pay for it. I'm gonna make America great again. Vandaag heeft hij de verkiezing verloren. Wall is niet gebouwd. Amerika is niet great again. Enzovoorts. Dus ik wil de president echt verzoeken om te letten op die beloftes die hij maakt. Maar al deze dingen worden opgenomen. En straks gaat de bal teruggekast worden naar de president. Precies zoals bij Bouterse. En dan wat gaat hij zeggen? Al die beloftes van brug daar, universiteit, terwijl deze universiteit niet onderhouden kan worden. Terwijl er zoveel scholen nog te kampen hebben met leermiddelen. En zoveel scholen nog, zoveel studenten geplaatst moeten worden die collegegelden niet kunnen betalen. Dus al die dingen worden rustig opgeslagen en wanneer de tijd daar is, gaan ze uit de koelkast gehaald worden en ontdooid en op het bord van de regering of althans de president gezet worden. En dat zal niet zo leuk zijn. Dus ik wil de president verzoeken in zijn enthousiasme om te letten op zijn woordkeus of zijn beloftes. Anders kan dat finance zijn voor hem. Economen, heer Belfort, waarschuwen ook dat te veel geld in 1 keer in de economie, dat geen enkele economie te goed doet. Zeer zeker. Ik ben geen econoom, maar ik luister vaak naar adviezen van de VES. En die mannen hebben ook gezegd, dat geld, van waar komt dat geld? Het komt uit onze zak, aan de pomp, in de supermarkten. We moeten meer voor brandstof betalen enzovoort. Dus datzelfde geld wordt nu aan ons gegeven. Is het niet een stukje misleiding? Dus de regering moet echt letten op de zaken. Want kijk, ik heb gezien hoe Bouterse ten val kwam. De val van Bouterse is niet op 25 mei. De val van Bouterse is eerder. En 3 maanden regering, Santoki-Brunswijk, op het veld, je loopt ook toch. Luister wat de mensen zeggen. Dan houdt je hart vast. Ik luister ook naar de mensen. Ik hou mijn hart ook vast. Man. Het volk voelt het. We gaan Suriname redden. We gaan het anders doen. Geef mij uw stem en ik geef je een mooi land terug. President, let op uw woorden. Stranamang, no me grap na ding. Al deze dingen worden digitaal opgeslagen en de maar ook knippen plakken bij dan. De maar make je belachelijk. Prijs zo, ik weet ervan, met je naar boten zit toch. Diepzeehaven, flyovers, trambaan van ergens naar nergens, 18.000 woningen, niks nog kon. En ik zie het direct in opgaan. Dus mijn waarschuw president, president let op alsjeblieft. Nog beloof tumsi furu, nog tak tumsi furu. Takimang ano dumang en dumang ano takimang. President takwa lokba, maar uneshi bera next. De prijs in de winkel dat we zien. A prijs na pompen dat we vieren. Alibi gomoro hebi. Dus Bouterse creëren sani en je kan vermenigvuldigen. En dat volk heb vieren min, maar de natie van regeren dat volk heb pina. Ik ga dat niet kunnen doen. Mi moest de natie van volk. En met regering genoeg signalen van regering. Een committee, een stormcommittee. Ano de eenvoudig. Echt ano de eenvoudig. Dus regering let alsjeblieft op. President Nogo belooft ze niet zomaar. De maar dina drie tabiki wel. Maar dat is maar dat verstaan. Het is opgenomen, het is verslagen toch. En alles zei takkie dat dit tabanti toch. Dus nu leggen president uit. De zogenaamde adviseur van Petjuno, Nanya de man konjang.
De man kon ja gewoon. Op vicepresident op na de man kon ja. En de man dat hij, het zijn geen ware vrienden. No vergeet je president, no vergeet je VP. Na een positie voor de man om ik misbruik ving en te je vado naar de eerste man zou willen. Te je in je val naar de eerste man zou willen. Toen een vliegtuig landde naar Sanderij. Is een vliegtuig landen. En op het moment dat een landing zet in. Een landing zet in eerder. Het resultaat van landing, je drapen. Maar zeker een half uur eerder, als stewardess roep op, vasten je seatbelt, stoelriem rak zetten enzovoort, je mag wakka wakka moro, je viert een plane go landen. En ook een half uur later, of minimaal een half uur later, is je plane aan de grond wel. Maar landing zet in eerder. Dus, te afvalk lasabribi helemaal arakherendisi. Wie sarakherendisi ook doet voor wie naar vertrouwen baka, afvalk no bribi moro. Dus, nu wat tegen de regering, let op. Afvalk no de tevreden abrasaipsa. Dat nu aan volsta. Maar wat we ook zien, heer Belfort, is dat Suma reageert verbaasd op social media en het taki dat toen de huidige regering in de oppositie zat en toen regering Bouterse kondigde dergelijke maatregelen aan, dat gelijk werd negatief werd bestempeld, direct werd bekritiseerd. Nu vraagt men af, waarom gaat deze regering dan toch door op huidige voet? Daarom heb ik mijn waarschuwing toch. Ja, maar dat je met barbij brooi moest beginnen, dat doe je. Dan ben ik mijn waarschuwing. Mijn lees ongevraagd met die adviezen dat je moest doen. Meneer, kon gewoon een crisis aan de regering of het dat no boen is no boen. Met die aanstaan moest doen. Begrijp je? Dan was allemaal zo'n pet vicepresident en president. De nyamang, dan mag ik go tegen vicepresident en president dat meer fight de man. Wel, if one man fight dat de man discuss doordrapen, dan is meer. Me fight 5 jaar lang en de nyamang sa konyang. Dus me nou, me karakter is vadong. Isabi, de nyamang wel, ook isabi hoevelingen, zo zijn hoevelingen, slijmers, zo zijn ze. De man go slijm naar de man. Maar mina real talk met dat gomit de man, omdat de man begin vadong, maar mi sap vadong te, mi sap vadong firi. Isabi to, en nou if je waka, alle keren no abidrag vlak bijna na volk moro. Volk bijna ne brief af alle keren moro. Zo snel go. Dus met tak dat keren corrigeren, want you are going wrong. You are going the wrong way. Niet moest tegen alle keren, want dat go helemaal verkeerd, dat laat hij toch. Isabi, en dat mi no niet sa. Dus no go tapasref patelijk bouten zo go beloof. Go beloof dis danga dat die bouten zo beloof om en ik ba. No dwas ref san dat moro. Abrokje na quarantaine bijvoorbeeld. Je man bouwing. Abrokje na Abramaruina liba. Adem noodzakelijk. No, niet na crisis. Ja. Zij moet beheersen na crisis. Die begin beheers. En dat crisis beheers. Dan gaat dat oké, we gaan na Guyana over. Abrokje maar om tak over Tigri toe. Om tak over Tigri, want Guyana tek Tigri toch in jaren 60, eind jaren 60. Dan kan ik bouwen abrokje quarantaine liba. Dan tak over Tigri. Want Guyana kon teken met Brits. Wel toch nationaal gebied. Dan gaan niet daarover praten. Dan kies wel, dat is maar zo op de weerstand toch. En wie weet kan dat blokje nooit nog komen. Dus dan ga je horen, je na valse belofte je met je. En dat mi nou niet. Met lekker regeren, uit mijn sabafvolk, met wakka door afvolk. Alle de wijken, alle de ghetto buurten met wakka. Als zo'n sami een jaar uit dat ghetto. No, de. En als schrijf zo'n dag vooraf verkiezen of kort baka verkiezen. En als schrijf zo'n morgen. Kan de president niet wakka morgen naar de man. Of de arki de man morgen. Maar midden eten minder de man. En met dan minder de man in een ghetto met dan. Dus let op regering, let op president, let op vicepresident. Want theo de fadong. Dat is schrijf maar zijn petje dat de eerste man zo lang wil hebben.